Day 105. Day 105. Day 105. It's not day 105. Kom nou. Start. Say you were ready for the police. Zeg hij. Ik ga niet een police officer worden. Zeg hij dan. Dan wat? Het is fun though. Dit is. En ik wil leren wat ik ken. Nee. Wil je niet maps lezen? Wat zeg? Wil je niet maps lezen? Maps? Ja. Voor wat nou? Kan je maps lezen? Nee. Ja. Ik ga niet lost worden. That's a useful skill anyway. Hoe kan je maps use als hij onder water is? Ga je werken die zie je. Sta je die point of je kan maar stoppen. Ja. Staat. En die werken die zie je. Nee. Dan ga je niet moeten worry van hoe gaan maps werken die zie je. Wil je leren om te communicate over distance? Nee. Dan kom je. Dat is een fun skill. Ken je? Check it. Ik kan zeggen, hè. Je kan daar zo staan, hè. En ik kan zeggen, krijg die rode kopie, nee. En Ja. zeggen, van mijn position af, nee. Ik zal zeggen, het is 3 o'clock van die ketel af. 20 centimeters. Zie. Aan die ketel. Zie je? Dan project je die klok aan die ketel. Ja. En kijk je vast 3 o'clock, dan zal je kopie zien 20 meters. Nou. Wel, je hebt nog niet geleerd om dat te doen. Hij is al van Dit het is is. voorbij. Praat zo lang. Hij is al van het is.